is alweer even geleden dat we een boekbespreking hebben gedaan vanuit de bibliotheek. Maar ik heb hier een paar mooie exemplaren voor jullie uitgezocht. Drie heel verschillende boeken. Het eerste boek is van Kristin Hanna. Een schrijfster die al diverse bestsellers op haar naam heeft staan. En deze keer is het het boek Aan het einde van de wereld. Een dikke roman die lekker vlot leest. Een roman die speelt in de jaren 70, 74 in Alaska. Het verhaal begint met een soldaat, Ernst, die uit Vietnam terugkomt en die daar nogal wat gruwelijkheden heeft meegemaakt en eigenlijk moeite heeft om zijn leven in Amerika weer op de rails te krijgen. Hij is getrouwd met Cora en heeft een dochter, Leni. En doordat hij het hem niet lukt om weer zijn leven op te pakken, verhuizen ze heel vaak. Tot het moment komt dat hij een brief krijgt van de vader van een compagnon uit Vietnam. En die vertelt dat zijn zoon is overleden en dat hij het land in Alaska aan Ernst heeft overgemaakt. Dan gaat hij zonder toeten of blazen met alles wat hij heeft wordt in een busje geladen. En vertrekken ze zonder verder na te denken naar Alaska. En dan moeten ze tot de conclusie komen dat Alaska in de zomer een heel ander Alaska is dan in de winter. Hij blijft heel veel last houden van woedeaanvallen, van nachtmerries en dergelijke. Mishandelt zijn vrouw ook en zijn dochter heeft er heel veel moeite mee om daar een weg in te vinden. Maar zijn vrouw blijft hem onvoorwaardelijk trouw. De kleine gemeenschap in Alaska waar ze terechtkomen heeft wel weet van hun problemen. En probeert daar hun ook zo goed mogelijk in te begeleiden. Maar op een gegeven moment is het toch zover dat er tot een uitbarsting komt. En ontstaan er heel grote problemen voor zijn vrouw en voor zijn dochter. Het is een prachtig boek, ook over de natuur van Alaska, maar vooral ook over de jaren 70. Wordt er een mooi beeld geschetst. Het leven in Alaska en de trouw die je als vrouw en dochter hebt naar je man toe. Dat je heel veel accepteert. Totdat het op een gegeven moment helemaal genoeg is geweest. Een prachtig boek, echt de moeite waard om te lezen. Van een heel andere orde is het boek Oorlogskind van Mechtel Bormann. Het is het verhaal eigenlijk wat speelt na de oorlog. Het is ook het verhaal van Duitsland na de oorlog. Hoe moeilijk het was voor de mensen in Duitsland om na de bombardementen in steden zoals Hamburg en Berlijn om hun leven weer op te pakken. Het gaat over een jongetje wat in Hamburg in 1947 wordt gevonden op de puinhopen. Hanno die is bezig om voor zijn familie allerlei ijzer en hout en wat dan ook te zoeken om de dag door te komen, om te kunnen overleven met zijn moeder en met zijn zus. En tijdens een van die strooptochten vindt hij een vrouw die overleden is en in de buurt daarvan vindt hij een jongetje wat van 3 jaar wat niet kan praten of niet wil praten en die ze dan meenemen naar huis en ze weten niet waar dat hij thuis hoort en ze adopteren hem en geleidelijk in het verhaal wat afwissend in de jaren 47, 48 en de jaren 90, 92 speelt geleidelijk aan wordt dan duidelijk welk verhaal dat er achter dat jongetje wat Joost wordt genoemd wat daar altijd is een rol heeft gespeeld. Ook een heel mooi boek, wat ook historische feiten uit het naoorlogse Duitsland laat zien. Maar wel in een mooie roman vorm gegoten. Ja, dan heb ik nog een boek van Claire Poulak, Voorbij, voorbij. Ik heb dit boek er eigenlijk bij gepakt omdat het aansluit bij de film Wij van Ruud Lensen, die momenteel in de bioscoop te zien is. En Claire Poulak is misschien wel bekend. Zij is journaliste en televisieverslaggeefster. Zij heeft met dit verhaal willen vertellen hoe het leven is van iemand die te maken krijgt met Alzheimer. En dat is haar en haar man overkomen, maar ze heeft het niet kunnen opschrijven als haar verhaal. Ze heeft er een roman van gemaakt die gebaseerd is op haar eigen leven en het leven van haar man. En het laat zien hoe de ziekte Alzheimer een relatie beïnvloedt. Wat gebeurt er met je als je de
diagnose Alzheimer krijgt, zowel degene die het betreft, maar ook de partner. En hoe neem je afscheid van iemand die nog leeft? Hoe ga je daarmee om? En zeker als je dan die persoon beloofd hebt dat je hem nooit, maar dan ook nooit, naar een verzorgingstehuis gaat brengen. En wat als dat moment komt dat het niet anders meer gaat? En daarna, hoe pak jij je eigen leven weer op? En lukt het je om weer een eigen leven te leiden? Gun je je dat zelf? Het is een heel mooi boek, geschreven vanuit haar ervaringen. Maar het is, nogmaals, het is geschreven in romanvorm. Zeker als je de film Wij hebt gezien, of in je omgeving te maken krijgt met Alzheimer. En wie krijgt dat niet op vandaag? Iedereen kent wel iemand in zijn omgeving die ermee te maken krijgt. Is het echt de moeite waard om dit boek te lezen. De laatste boeken die ik wil bespreken zijn boeken die te maken hebben met Noord-Korea. Noord-Korea is het onderwerp van een lezing die we 22 januari in de bibliotheek hebben. En we hebben hier in de vitrine een aantal verschillende boeken staan. Het zijn boeken, zowel reisgidsen, want je kunt ook naar Noord-Korea op vakantie. Als waar gebeurde verhalen of een boek met alleen maar foto's over Noord-Korea. Een van die boeken, die heb ik al eens eerder besproken, dat is deze, Het meisje met 7 namen. En dat gaat over iemand die in Noord-Korea woont, aan de grens met China. En die aan de overkant van de rivier China ziet liggen en denkt van, ja, daar moet het anders zijn dan hier. Die uiteindelijk ook vlucht naar China en jaren later weer terugkomt om haar moeder op te halen in Noord-Korea. Of ja, ze probeert haar moeder in ieder geval naar Zuid-Korea te helpen ontsnappen. Van dat soort boeken zijn er nog een paar. Deze bijvoorbeeld. Ik heb deze niet allemaal zelf gelezen. Maar dit is een boek van een vluchteling die in Noord-Korea in een concentratiekamp heeft gezeten. Zo hebben we ook deze, een boek van iemand die uit Noord-Korea is gevlucht. De sterren tussen zon en maan. Ook romans, thrillers, die niet op waarheid berusten, maar wel als onderwerp Noord-Korea hebben. In ieder geval, ja, ook deze bijvoorbeeld met die foto's van Noord-Korea, dat is eigenlijk ook het thema van de lezing. Van wat willen ze ons laten zien van Noord-Korea? En klopt die werkelijkheid met wat wij te zien krijgen? Prachtige foto's, maar wel allemaal foto's die in scène gezet zijn om dat aan de westerse wereld te laten zien. Deze bijvoorbeeld. Altijd lachende Koreanen. Dus mocht u interesse hebben in een van deze boeken, ze staan in de vitrine en kunnen geleend worden in aanloop naar de lezing of na afloop van de lezing.